Leerassie Wil, het zusje van voormalige Amerikaanse First Lady Jacqueline Kennedy, is vrijdag op haar 85ste overleden. Ze is vredig in haar appartement in New York ingeslapen. Dat meldde haar familie gisteren in een mededeling via CNN. Zelfs op haar hoge leeftijd werd Rassie Wil beschouwd als een stijlicoon door haar elegantie. In 2013 wijdde het magazine van de New York Times nog een coverstory aan haar. Ik ben op dit punt in mijn leven helemaal tevreden. Ik heb zoveel fascinerende dingen gedaan, zei ze toen. Fascione sta avant la lettre. Rassie Wil werd in 1933 in New York geboren als Caroline Le Bouffier. De schoonzus van voormalig president John Kennedy was kort actrice. Interieurarchitecte en publieke relations medewerker van modeontwerper Giorgio Armani. Maar ze blijft vooral bekend om haar veronderstelde rivaliteit met haar oudere zus en als fashionista sta avant la lettre. Rassie Wil zat vaak op de eerste rij van modeshows en stond te boek als een elegante en mondaine vrouw. Ze was onder meer bevriend met schilder Andy Warhol en schrijver Truman Capote en trouwde 3 keer. Haar tweede huwelijk was met de Poolse prins Stanislaw Rassie Wil, met wie ze 2 kinderen kreeg, en wiens naam ze behield. Haar laatste echtgenoot, van wie ze ook scheidde, was regisseur en choreograaf Herbert Roos, Funny Lady, Voortlozen.